Je wil die zwarte zaakjes zien. Ook als je vanille roomijs hebt. Dan kijk je, er zitten zwarte puntjes in. Dat is echt een vanillegebruik. Schaapt het goed uit. Daar gaat het. Ik gooi dit natuurlijk niet weg. Ik heb mijn pot huisgemaakte vanillesuiker. Daar heb ik gewoon de suiker in gedaan en alle leeggeschaapte vanillestokjes die gaan hier altijd in. Want wat krijg je dan als je dit een keer goed rondmeet en goed doorschudt? De aroma van de vanillestokjes gaat ook in die suiker zitten. Straks gooi ik die stokjes eruit en heb ik gewoon een lekkere pot natuurlijke vanillesuiker. Hartstikke lekker. Dan het spritsdeeg maken. Een spritsdeeg is een fruitdeeg. Is een heel ander soort koekjesdeeg dan de meeste andere koekjes. Want je hebt een zetdeger, een kruimeldeger. Bij een kruimeldeeg ga je suiker, boter, een beetje tussen je handen door verkruimelen. Als er kruimels gaan ontstaan, dan kneed je het door. Een zetdeeg probeer je zo kort mogelijk te brengen om de deeg koek te houden. En een spritsdeeg als fruitdeeg wil je juist heel zacht en warm luchtig wrijven. Dat doe je.